beetje neerslag uitvallen, zeker geen grote mogelijkheden. Al gauw zal het opnieuw overal zwaar bewolkt worden en kan er dus eerst wat lichte regen of motregen vallen. Een goed voelbare wind, matig tot vrij krachtig, aan zee kan het soms krachtig waaien en dus druk binnen tot 70 km per uur. Min of meer dezelfde temperaturen als vandaag, 6 tot 10 graden. En ook vrijdag gaan er afhankelijk veel wolken blijven treuzelen, ook boven ons hoofd. Want die storing die komt in onze buurt te liggen, of blijft in onze buurt liggen en die blijft daar wat treuzelen. Geleidelijk aan zal er ook wel een zuidelijke stroming op aankomen, waardoor die storing opnieuw wordt weggeduwd naar het noorden. En dus in de loop van vrijdag gaat stilletjes aan de zon er opnieuw doorbreken. En zeker tegen zaterdag gaan we daar kunnen genieten van heel wat zonnige momenten. En vanuit het zuiden krijgen we nog zachtere lucht. En daardoor kunnen de temperaturen overal boven 10 graden uitsteken. Dat wordt dus een dag om van te genieten. Vrijdag moet ik daar even op wachten, want dan beginnen we met veel bewolking. Misschien is het best wel wat druk op.